Bij een prottenocht en willen jongen de band van groep 7 en 8 uit de gemeente Littense al njontje hier de longen uit haar lief. Dit hier stiet het stuk Spegelspreuk op het programma, over een prins en een grut verskaat om bisten. Dat de stikken in het Friesk opvierd worden moesten, stie eens van de begin al vast voor de organisatie. Littense is een plattelandsgemeente. De meeste banden die binnen van huis uit Friestalig. En het Fries is ook een hele mooie taal om in toneel te spelen. Het is voor band sowieso al een hele plus dat ze op een podium staan, dat ze voor groot publiek optreden maken. Maar als dat dan ook nog in het Fries gebeurt, nou, dat jouwt een extra impuls. Nevens de Rie had het hier belofte de prijs verzinnen om ze een wichtige bijdrage leveren aan het behoud en de ontwikkeling van de Friese taal en cultuur. Hoe dat werkt, kan het prins Jelle de Boer en papegaai Marianne Diallo goed uitlezen. Ik praat thuis Nederlands, maar op school leer ik ook wel Fries. En door Benny Ieperloft heb ik juist ook weer meer Fries geleerd. Dus dat was wel goed, want ik woon nu ook waar in een dorpje waar ze best wel veel Fries spreken. Dus ik kan gewoon verstaan, spreken en schrijven. En soms is er wel een moeilijk woordje, maar dan heb ik wel vriendinnen of vrienden die mij daarbij helpen. Maar meestal weet ik het wel. Wat bist al een brokkel? Om te denken dat het bist daar vertellen, joh. Werkt het bol? En heb ik extra dingen leerd nou? Ja, woordjes die ik eerst niet wist. En wist er nog een paar van? Welke wilden dat binnen? Inemjette. Die koest van tevoren net. Nee. De prijs wordt voor de 15e keer uitreikt en bestiet onder oren uit een oorkonde en een schilderij.